Om de meertalige ontwikkeling goed verinnen te laten, is het belangrijk om bern van de bette oor zo volle mogelijk met taal in aanraking te brengen. Maar hoe doe je dat? Broek zo volle mogelijk taal. Praten, jongen, aanwijzen, voorlezen. De taalonderdompeling is nooit te volle en kist er net betiid genoeg mee beginnen. Zelfs in de buik kan die mensje de klanken van die taal al opvangen. Lees een soort voor. Van alle taalactiviteiten blijkt voorlezen het meest krachtige middel te wezen om de taalontwikkeling te stimuleren. Hielendal voor een taal die boeten door minder broekt wordt. En voorlezen is echt nog eens heel gezellig. Ziek je een bennenopvang en pjutterbuitersplak met een bewust Fries of tweetalig beleid. Broek consequent die eigen taal. Dat helpt die ben om de taal van elkaar te skieren. Zo wordt die ben haast al vlug vol meertalig. Maar als er ik altijd harkjes zil? Ja, dat is een twan.